Natuurorganisaties en vogelliefhebbers houden hun hart vast. En niet 1, maar 2 openingen van het kreeftenseizoen deze week. Maar we beginnen bij het rapport wat voor velen de vermoedens en onderbuikgevoelens bevestigt. Want het is niet voor het eerst dat er harde woorden vallen over de kloof tussen minder sterke regio's, zoals bijvoorbeeld Zeeuws-Vlaanderen, en sterke regio's, zoals de Randstad. En toch is het pijnlijk dat 3 adviesorganen in 1 rapport concluderen dat door overheidsbeleid mensen er minder oud worden, voorzieningen verdwijnen en steeds meer mensen voor hun zorg en onderwijs uitwijken naar België. De adviesraden noemen de toename van onwenselijke verschillen zelfs schrikbarend. Een neerwaartse spiraal van verschaling. Zo wordt de situatie in Zeeuws-Vlaanderen genoemd in het rapport. Er wordt een behoorlijk somber beeld geschetst van die regio. Toch is burgemeester Vermu van de gemeente Sluis niet geschrokken van die conclusies. Nou, het rapport is voor ons in ieder geval heel herkenbaar. In die zin dat we ons herkennen in de conclusies. Het is voor ons niet nieuw wat erin staat. Het is eigenlijk een bevestiging van datgene wat we al jarenlang ook naar onze Rijksoverheid uiten. Sommige Rijksregelingen pakken heel nadelig uit voor de regio en voor Zeeuws-Vlaanderen. De situatie in Zeeuws-Vlaanderen is al meermaals aangekaart in Den Haag bij het Rijk. De hoop is dat dit rapport nu echt gaat helpen en dat de situatie positief verandert. Ik ben daar redelijk optimistisch over. Ik hoop het van wel. Het zijn 3 toonaangevende adviesorganen van de Rijksoverheid die dit concluderen. Dus dat is nogal wat. Dus ik denk niet dat het Rijk dit rapport zomaar naast zich neer kan leggen en het in de kast ver weg stopt. Maar dat ze er echt iets mee gaan doen. Dat ze echt in actie komen en dat er ook echt wel een verandering komt. En dat er sprake is van een neerwaartse spiraal van verschraling is te zien in onder meer Terneuzen. In de afgelopen 10 jaar is het winkelhart daar met forse stappen achteruit gegaan. En dan waren hier allemaal winkels van Blokker. We hadden de Action hier. We hadden Bakker Bart, hadden we de Op is Op winkel. Dus heel veel hier weggegaan. De CNA, de Beaumonte. Dus heel veel winkels zijn er hier eigenlijk. Zomaar een klein gedeelte wat ik nu vertel eigenlijk. Dat is ook allemaal weggegaan. En het einde lijkt nog niet in zicht. Want ook Karin Gouwloze zelf sluit haar zaak in de Noordstraat in Terneuzen. 13 jaar zat ze met haar winkel in de ooit zo bruisende straat, maar nu stopt ze. Als ik hier dan inderdaad vanmorgen kwam om 10 uur, dan denk ik, oh, er loopt gewoon geen mens. Dus, en ik zie het ook, nu zijn we wat later en het is zo stil op straat. Het is echt heel stil. Nee, je schrikt bijna als er iemand voorbij komt. Ja, precies, dat klopt. Ik schrik inderdaad gewoon als er iemand naar binnen komt. Het is echt, het is gewoon eigenlijk schrijnend wat er hier aan de hand is. Onderdeel van het rapport Elke regio telt is het gebrek aan faciliteiten in Zeeuws-Vlaanderen. En daar is de Noordstraat in Terneuzen natuurlijk met al die leegstand een goed voorbeeld van. Maar er zijn meer problemen, want in het rapport staat ook: de Haagse overheidsregels staan vaak het benutten van kansen aan de andere kant van de grens in de weg. En dat merken ze hier in het ziekenhuis. De helft van onze medisch specialisten is Belg, Vlaming. Dus dat zegt iets. Niet zo vreemd, want het universitair ziekenhuis ligt hier op schootsafstand. Daar werken we intensief mee samen. Alleen regels, regels, regels. Want wij mogen mensen uit België niet zomaar hier aannemen. Die moeten eerst Nederlandse diploma's halen. Dat is toch heel vreemd, terwijl ze goed ervaren krachten zijn. Smit is oud-havenwethouder van Rotterdam en ziet dat Zeeuws-Vlaanderen ook op dat vlak wordt achtergesteld. En dat is wel vreemd, want hier ligt de 3e haven van Europa. Enorm potentierijk. Alleen het Rijk erkent dat niet als potentierijk en erkent ook niet dat regels en investeringen hier net op een andere manier zouden moeten dan je dat in de Randstad doet. Voor de Noordstraat komen positieve veranderingen waarschijnlijk te laat. Boven de Westerschelde heeft Karin ook meerdere zaken die wel goed lopen. In Terneuzen heeft ze de beleving zien verdwijnen. En wat wil je nu in deze tijd? Dat is beleving en sfeer. Nou, helaas, maar dat is er gewoon niet in Terneuzen. Dan kan ik wel rond de brei heen praten, maar dat is gewoon zo. Mensen beleven dat niet meer, dus die trekken weg. En dus gaat Karin haar pand verkopen of verhuren als er nog een ondernemer is die het aandurft. Er is een nijpend tekort aan fysiotherapeuten. En dat zal de komende jaren steeds nijpender worden. Vooral in Zeeuws-Vlaanderen. Nu al is de werkdruk daar onhoudbaar. Orlando van Dijk had geluk. Hoe is het? Ja, het kan beter zelfs. Hij kon al snel na zijn ziekenhuisopname bij de fysio terecht. Voor sommige zaken vinden wij gewoon ook dat we snel beschikbaar moeten zijn. Hè? Dus daar hebben we al tijd voor, of maken we gewoon tijd voor. Het lukt nog net om spoedgevallen snel te behandelen.
Maar dat heeft een prijs. Het eerste waar je dan in gaat schrappen is toch in je eigen activiteiten. En nou ja, het is ook gewoon belangrijk dat mensen, als je het over een vitaal leven hebt, dat je zelf ook aan je ontspanning toekomt. Hè? Dus dat schiet er ook wel eens zeker bij in. Mag je die een rondje lichaam draaien? Lange dagen en hoge werkdruk. Alle Zeeuws-Vlaamse fysiotherapeuten hebben ermee te maken. We hebben bijvoorbeeld al heel lang een vacature openstaan die helaas niet ingevuld wordt. Hoe lang? Nou, eigenlijk wel al, ik denk een jaar of 2, misschien wel alweer langer. Ja, ik ben zelf bijvoorbeeld ook meer gaan werken om dat allemaal op te vangen. En ik denk dat is voor de collega's ook zo. Er zijn nu 4 openstaande vacatures in Zeeuws-Vlaanderen, maar dat worden er alleen maar meer. Want 30% van de fysiotherapeuten gaat de komende 5 jaar met pensioen. Ja, nou ja, goed, een extra stapje zetten is op zich niet erg. Alleen als altijd maar druk op de ketel staat, kan dat natuurlijk wel ook gevolgen hebben. Niet alleen raken collega's overwerkt, wachtlijsten lopen ook op. De fysiotherapeuten maken zich daar zorgen over. Ik vind dat zeker kwalijk. Er zijn gewoon aan de ene kant belangrijk voor de patiënt dat ze snel geholpen kunnen worden, waardoor grotere zorgschade eigenlijk voorkomen wordt. Hè? Dus voor die mensen gezondheidsschade. Maar aan de andere kant ook, als je het probleem al bij de bron kunt aanpakken, dan kun je daarmee soms een operatie of iets dergelijks gewoon voorkomen. En je knie zo stabiel mogelijk houden. Patiënten zullen het stijgende tekort aan fysiotherapeuten steeds meer gaan merken. Ja, zo zullen mensen er misschien in de toekomst ook aan moeten wennen dat ze er verder voor moeten gaan reizen voor bepaalde zorg. En ook dat ze misschien soms langer moeten wachten voor ze aan de beurt zijn. Fysiotherapeuten vinden dat de zorgverzekeraars hun werk beter moeten gaan belonen om het vak aantrekkelijker te maken. Natuurorganisaties en vogelliefhebbers houden hun hart vast nu de eerste vogelgriepslachtoffers in Zeeland alweer worden gevonden. Vorig jaar was een catastrofe en nu is er nog steeds geen overkoepelend plan voor het opruimen en registreren van dode vogels. Vorig jaar werd Zeeland onaangenaam verrast door een golf van vogelgriep die veel wilde vogels het leven kostte. Vrijwilligers werden opgetrommeld om de dode vogels te rapen en zo verdere schade te voorkomen. Pim Wolf is vogelonderzoeker. Hij noemt de schade aan de vogelstand dramatisch. We hebben op een bierveeltje zitten rekenen hoe lang het duurt voordat ze het verlies van vorig jaar hebben goedgemaakt. En dat is minstens 25 jaar voordat de populatie weer op het niveau is waar die in 2022 aan het begin van het broedseizoen was. Nou zien we op tv zoveel over vogelgriep bij kippen, maar we horen eigenlijk vrij weinig over wilde vogels. Hoe kan dat? Ja, wilde vogels hebben een iets andere economische impact, zal ik zeggen. En bij zo'n kippenboerderij is er ook meteen een drama. Er gaan heel erg veel kippen dood en dat is ongelooflijk vervelend. Maar er staat ook altijd een eigenaar van de kip, toch wel zeer bedremmeld op camera. En hij heeft groot gelijk, want het is een ramp voor zijn bedrijf. Buiten is dat een beetje anders. Veel van die sterfte, zeker afgelopen jaar, vond in grote kolonies plaats, die voor een deel echt ver buiten het beeld van mensen zijn. Midden in het Haringvliet, midden in de Waddenzee. En dan merk je het gewoon minder. Wolf vindt, net als veel natuurorganisaties en vogelkenners, dat het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit meer moet doen om de vogelgriepcrisis onder wilde vogels aan te pakken. En het werk moet gecoördineerd worden, net zoals het ministerie dat doet bij getroffen kippenboerderijen. Zijn de mensen die in de terreinen de dode vogels zouden moeten verzamelen, die zijn er. Die kennen we wel. Daarnaast moet er nu wel iets gecoördineerd worden om, als we weer zoveel dode vogels krijgen, dat we ook weten wat het waren. Dus er moet een verzamelpunt zijn. Moeten mensen even gebeld worden van er liggen 300 dode vogels, kunt u even komen vertellen wat het is. Vorig jaar werd een kolonie grote sterns in natuurgebied Waterdunen hard getroffen. Het is onduidelijk hoe snel vogelgriep dit jaar om zich heen zal grijpen. Dit jaar lijkt het zo te zijn dat kokmeeuwen ook behoorlijk getroffen kunnen worden. Maar hoe dat zich in het broedseizoen gaat ontwikkelen, dat weet niemand. Het enige wat je wel weet is, er kan weer zoiets gebeuren waarbij je ineens opgescheept zit met duizenden dode vogels. Waar je ook nog iets van wil weten. Want je wil niet alleen weten, oh ja, dood. Steek maar in een put. Je wil ook weten, wat voor vogel is het? Wat voor impact heeft het? Wat gaat dit voor het natuurbeleid de komende jaren meebrengen?
De veiligheidsregio heeft inmiddels een eerste stap gezet en alle partijen uitgenodigd voor een overleg. Het is zo moeilijk coördineren doordat het ministerie het opruimen en registreren van dode vogels overlaat aan de eigenaren van de grond. En dat zijn allemaal verschillende partijen. Rijkswaterstaat, het waterschap, gemeenten en natuurorganisaties. En daardoor is het overzicht kwijt en moeten partijen bovendien zelf de kosten ophoesten van het bergen van al die dode vogels. 2 weken na de verkiezingen zijn de nieuwe leden van Provinciale Staten geïnstalleerd. Dat gebeurde in de Statenzaal in Middelburg. 19 nieuwelingen maakten daar hun opwachting. En dat ik mijn plichten als lid van Provinciale Staten naar eer en geweten zal vervullen. Johannes de Bad. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Cas de Steur. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Dank u wel. Van harte gefeliciteerd en alvast een groot applaus. 19 nieuwelingen maakten dus de entree in de provinciale politiek. De meeste daarvan zijn afkomstig van de BBB, die met 9 zetels in de Staten is verkozen. En de nieuwkomers worden niet aan hun lot overgelaten, maar kregen naast de rondleiding ook uitleg over de procedures en een nieuwe laptop. De 19 nieuwe statenleden waren in groepjes verdeeld. Eén les ging over wat er allemaal fout kan gaan via het internet. We hebben toelichting gekregen op internetveiligheid, gebruik van wachtwoorden en hoe je daar veilig mee omgaat. En het boekje wat we gekregen hebben is van Daniel van Laan, Ik weet je wachtwoord. Volgens mij een aanrader om te zorgen dat je goed je werk kunt doen en dat je dat op een veilige manier kunt doen. In een andere zaal kregen nieuwe statenleden computerles van scholieren. Vanmiddag worden we geïnstalleerd om 1 uurtje of 4. Maar het is gewoon heel goed dat we nu gedurende de dag deze dingen al krijgen, zodat we morgen echt aan de slag kunnen. Het moet allemaal veilig zijn, begreep ik beneden al, hè? Want met wachtwoorden en super beveiligd. Ja, daar word ik ongeveer een beetje zot van al die beveiligingen. Maar ja, goed, het hoort erbij en het kan niet anders. Dus ja, het zal zo moeten. Wat er op je afkomt aan administratie, aan ICT, hier de devices, hoe je moet stemmen. Het is allemaal in een digitale omgeving en voor mij helemaal nieuw. Dus het is heel veel als een spons opzuigen. En de statenleden kunnen een maand wennen aan een nieuwe functie. Op 21 april staat de eerste statenvergadering op de agenda. Onrustig mag je het wel noemen, de aanloop naar het nieuwe kreeftenseizoen. Jarenlang was de officiële start in Zierikzee, maar dit jaar besloot de organisatie te verhuizen naar Kortgene. Dat leverde scheve gezichten op, waardoor er dit jaar zelfs op 2 plaatsen eerste kreeften boven water werden gehaald. Aan boord merk je er weinig van. De aanwezigen eten en drinken en hebben gezellige tijd alsof er niets aan de hand is. Maar vooraf was er veel gedoe en dus 2 openingen. Alles wat gebeurt om Zeeland op de kaart te zetten, met die mooie Oosterscheldekreeft als werkelijk het sterproduct van Zeeland, daar kan ik alleen maar heel blij om zijn. Het feest van de Stichting Promotie Oosterscheldekreeft wordt dit jaar gevierd vanuit Kortgene. Dat ligt niet aan de Oosterschelde en dus moet er wel even gevaren worden voor de eerste kreeft opgevist kan worden. Je vindt al kreeften in de Gevelingen, je vindt kreeften elders. De Oosterscheldekreeft noemen we zo, maar het is eigenlijk een Zeeuwse kreeft. De kreeft zou in ontvangst worden genomen door tv-presentator Jack van Gelder. Maar vanwege de commotie rondom hem en grensoverschrijdend gedrag besloot hij thuis te blijven. Daarom was de eer aan commissaris van de Koning Han Polman en Nelke Launsbach. Kijk, dat is de eerste. We hebben gezien dat het een jongetje is en daarom gaan we hem vernoemen naar Peter Scherpenissen. De opening vond voorheen dus altijd plaats in Zierikzee, tot dit jaar dus. De organisatie besloot te verhuizen omdat ze dat beter vinden voor de uitstraling en omdat de aangesloten restaurants door heel Zeeland zitten en niet alleen in Zierikzee. In Zierikzee zijn ze het daar niet mee eens, omdat de meeste kreeftenvissers op Schouwen-Duiveland wonen en Zierikzee daardoor een logische locatie is. Daarom organiseerden zij dus een eigen opening. De Lucky Lobster met aan boord oud-kreeftenvisser Sam Uil en kreeftenkoningin Jascha de Jong brengen hun eerste kreeft in Zierikzee binnen om een eigen feestje te kunnen vieren. Dus wij vinden het belangrijk dat Zierikzee betrokken wordt bij de opening. Nou, en als dat niet gebeurt, ja, dan komen wij een beetje in opstand. Dan zijn we rebellen, dan is het net George en Jimmy in de rebellenclub. En dat is ook gebeurd. Het is uit een leutje ontstaan en het is op een gegeven moment serieus geworden. En toen zijn we er ook met een groep aan gaan trekken en dat is wat het nu is. Voor Verwest is het ook duidelijk waar volgend jaar de officiële opening van het kreeftenseizoen plaatsvindt. De officiële opening van hier plaats, net als dat in Scheveningen vlaggetjesdag van de haring is.
is de officiële opening van het kreeftenseizoen in Zierikzee. En dat gaat niet weg. Na de overhandiging werd de kreeft met een boot van de KNRM naar de veiling in Ierseke gebracht. En bij de veiling werden dus 2 kreeften geveld die in totaal €32.000 hebben opgebracht voor de KNRM. Waar de opening van het kreeftenseizoen volgend jaar plaatsvindt, is nog niet bekend. Wel is duidelijk dat dit niet in Zierikzee zal zijn en daarom zullen er volgend jaar weer 2 openingen worden georganiseerd. Een coalitie van BBB, SGP, CDA en VVD. Dat is het advies dat verkenner Gerard Rabeling geeft aan de boer-burgerbeweging in Zeeland. Deze combinatie zou goed zijn voor 23 van de 39 statenzetels. Met dit advies valt de tweede grootste partij in Zeeland, de PvdA GroenLinks, buiten de boot. En dat leidt tot teleurstelling. Want volgens deze partij zijn er geen belemmeringen om samen met BBB in een coalitie te stappen. De BBB mag gaan formeren. Na 2 weken verkenning is duidelijk dat een nieuwe coalitie over rechts het meeste draagvlak heeft. Maar de verkenner, oud-burgemeester Rabeling, benadrukt dat links, in de vorm van PvdA GroenLinks, niet bij voorbaat uitgesloten is. Want zo groot zijn de verschillen nou ook weer niet. Valt het mij op dat heel veel partijen hier hetzelfde denken over het creëren van beleid. Dat loopt natuurlijk op bepaalde punten zeer uiteen, maar zeer veel partijen denken hetzelfde over. Dus de marges zijn wat dat betreft smaller. Maar de ideologische verschillen zijn er natuurlijk. En dat geldt ook voor SGP. Die heeft op bepaalde punten een hele andere visie op het leven dan andere partijen. Dat betekent dat je soms een vrije kwestie van iets kunt maken. Ik heb ook aangegeven, kernenergie mag geen vrije kwestie worden. Daar liggen wat verschillen die wat moeilijker overbrugbaar zijn dan in de eerste optie die ik heb aangegeven. PvdA GroenLinks zegt van nou, wij volgen onze landelijke lijn. Hè. We zijn geen voorstander van kernenergie. Maar als er provinciale ontwikkelingen zijn, gaan we daar niet voor liggen. Ja, dat is, expliciet heb ik het ook aangegeven, heel transparant, dat ze er ook zo in staan. Dus wat dat betreft is het ook constructief. Dus ik sluit de tweede optie ook heel niet uit. Maar voor de hand ligt die optie ook niet en dat heeft vooral te maken met het aantal gedeputeerden. In de vorige coalitie waren er 4. Tijdens die periode is gebleken dat een 5e gedeputeerde in een nieuw college zeer welkom is vanwege de hoeveelheid aan werk. Maar meer dan 5 gedeputeerden wordt dan weer te veel. PvdA GroenLinks er dan bij komt, dan wordt dat 6 gedeputeerden. Dat vind ik zelf wat aan de zware kant voor een provincie Zeeland. De BBB-fractie gaat de komende dagen intern overleggen en daarna met alle fractievoorzitters in de Staten over het verslag van de verkenner. En daarna wordt er gestart met het formeren van een nieuwe coalitie. En hiermee zijn we aan het einde van deze Zeeland de Week. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.